De wiel was kogen van de mankementen. Toch moet de gwonbroekers nou hele een rennen van Kluikamer naar sporthal. De tribunes binnen tagonkelijk via de kantine. En die is al in de riepen dat de uitbater denkt dat er genoeg geld omzetten kan. Hé, dit verbaast mij zelfs. Dat de toegang tot de tribune gebarricadeerd is. Er is gewoon geen toegang tot de tribune. We zullen eens kijken. Ja, we kunnen er wel komen. Boppen dat stenen de tribunes los op een vlier. Toen de vloerbrekking gelegd was, zouden de tribune dus gaan vastnagelen. Echter, toen kwam men erachter van, hé, er liggen allemaal leidingen in, we mogen hier niet meer boren. Van vloerverwarming, van weet ik veel wat. Ergo, de tribune is losgeplaatst met alle gevaren van dien. Nou heeft gezien, de tribune is alleen maar toegankelijk via een afgesloten kantine. Ja. We konden dus nu er ook alleen maar in dankzij wat toeren uit te halen. Nee, het is jammer. Nou ja, dat is wel een van de punten waar ik eventjes dan wel aandacht aan schenken wil. Zo, je kan er wel komen, maar met de kantine iepen. Ja, dat hij net iepen is. Nee, dus dat heeft even aandacht nodig, ja, denk ik. En die tribunes staan er ook maar los, want er kon net in boord worden. Dus die ja, misschien wel gevaarlijk. Nou, dat heb ik nog even navragen bij de leverancier. Bij deze tribune is het gebruikelijk dat die los stiert. Maar ik wil er nog wel even een scan of dat echt verstandig is, want er is wel een methode om ze vast te zetten. De skimma-kosten binnen nevens de critici 30 tot 40.000 euro in het jaar heger vanwege de dreigte hemelian vlieren. En drompels in het complex zorgen ervoor dat skropmachines er net deel kunnen. Nou ja, als je wat betreft die betegeling, ben er afspraken in het verliezen maken, in het kader van veiligheid. En dat je moeilijk uitgeleiden kan. Maar dat heeft als nadeel dat je misschien wel wat meer werk hebt van het skimachine, dat klopt ja. Dus ja, dat heeft misschien nog wel even aandacht, maar ik weet niet dat er nog wat on gebeurt.